Hallo allemaal. Leuk dat je een kijkje komt nemen. Ik wil met dit papier van Stamperia, wil ik dit mapje gaan maken. Dit is een blokje van 15 bij 2 bij 15 bij 2. Ik heb er iets groter gebruikt, van 20,5 bij 20,5. Maar ik heb de achterkant dus ook gebruikt. Dus ik kan hem niet meer helemaal laten zien. Maar uit één zo'n pad haal je dus één zo'n mapje. Dus dat hebben we laten zien. Er zit hier een kaartje. Dan gaat die zo open. Dan zit er daar een kaartje. Hier heb ik een vakje gemaakt met een labeltje. Deze gaat open. Die sluit met een magneet. Dan komt deze label eruit. Er zit hier een boekje in en daar een labeltje. Dan kan deze nog open. En dan heb ik daar nog weer twee labels. Dus die gaat dicht met een magneetje, die gaat zo dicht. Maar voordat die dicht gaat, gaat deze label er nog in. Dus dit wil ik filmend gaan maken. Dus daar hebben we even de... Even kijken dat ik een beetje in het midden blijf. Nou, dat laat ik zo meteen wel weer in beeld zien. Dan heb ik mijn scorepaal nodig. Nou, hij ligt niet helemaal in beeld, maar dat wordt zometeen wel beter. Dan snij ik een stuk van 5, of ik heb een stuk gesneden van 25 bij 30 centimeter. Ril op 15 centimeter met de 30 centimeter aan de bovenkant. Die ligt dus hier, 30 centimeter. En dan moet ik hem dus rillen op 15. Dan draai ik hem om. Dan ligt hij met de 25 aan de bovenkant. Dat heb ik er niet bij gezet, maar dat moet hier dus nog bij. Dan ril ik hem op 4, 14 en 15. Dus we gaan hem op 4 rillen. En op 14. En op 15. Zo. Dan draai ik hem weer om. Of ik hoef hem nog niet om te draaien. Ik moet bij die kant van de 4 op 5 centimeter rillen. Maar alleen in het bovenste vlak. Dus dit was die 15 centimeter. Hier heb ik die 4 helemaal naar beneden gedaan. Ik moet dus nu 5 rillen. En tot die lijn van 15 centimeter. Zo. Dus dat hebben we gedaan. Dan draai ik hem weer om. En dan moet ik hier op 10 centimeter alleen het bovenste vlak. Dus dit is het bovenste vlak. Dan ga ik hier van 10 tot en met deze twee rillijnen. En hier hebben we dus het patroon. Dit was die 4 centimeter en hebben we hier op 5 gerild. Dan heb ik aan deze kant op 10 gerild. Wat er hier blauw is, dat moet allemaal weggesneden worden. Dus deze kant, de 4 tot hier en de 5 centimeter die we getrokken hebben. En hier dit hele tussenstuk. En we laten hier die 10 en dat snij ik ook nog weg. Doeken heeft weer een patroon gemaakt. Dat maakt het voor ons een stuk makkelijker. Deze mag weg. Nou hoop ik dat ik de lijnen kan zien. Dit was die. Ik ga nu hiermee aan de gang. Dus die 10 centimeter. Misschien moet ik met een potlood het even aangeven. Dat is hier. En ik moet tot en met dit wegsnijden. Op het lila is het voor mij gewoon heel moeilijk te zien. Dus tot en met die dubbele rij hier. Dan moet ik hier ook even een potloodstreepje zetten. Want ik moet tot hier.
Even rechtleggen. Zo. Dus ik heb nu dit stukje, maar dit hele stuk moet dus ook weg, dat ik alleen maar dit vlakje overhoud. Dus dat gaan we nu doen. Even maar weer, als ik mijn potlood kan vinden, hier een streepje zetten. Misschien zitten jullie naar mijn haar te kijken. Maar ik wil het proberen zo recht mogelijk te doen. Zo. Nou vouw ik even deze rillijn. En ik vouw even deze rillijn. Dat was die 15. En dan kan ik hem hier heel mooi netjes recht afsnijden. Zo. Dat hebben we. Dus we hebben nu dit weggesneden. Nu wil ik dit gaan wegsnijden. Dat is dus hier. Ik ga weer die potloodstreepjes zetten. Dus ik moet tot hier. En hier moet ik snijden. En hier zet ik ook even een streepje. Ik leg hem weer eventjes recht op mijn snijmatje. Dan ga ik hier naar die lijn van 5 centimeter. Zo. En hier moet hij ook eraf. Zo. Dus nou ziet hij er zo uit. Dit is weg. En dit is weg. En zo wil ik hem dus ook hebben. Ik ga hem nu zo vouwen. Ik zie dat ik hier op de rillijn zit. Dat weten jullie, dat werkt niet. Dus ik ga hier nog een heel klein stukje van afsnijden. Zo. Nou vind ik dit ook niet heel netjes geworden. Even kijken, als ik deze lijn ril en die ril, ja, dan komt die goed. Dan wordt deze bij de 4 centimeter gerild. Maar ik zie dat ik hier een stukje over heb. Dat vind ik dus niet mooi. Dus dat ga ik hier even eraf snijden. Dan moet ik straks misschien wel een stukje van dat andere afsnijden. Zo. Dus dit wordt een pocket. Dit wordt een pocket. En dit is de sluiting. En die komt dan zo hier naartoe. Zo moet die worden. Dan gaan we nu verder met mijn eerste bakje. Ik ga verder aan de buitenkant. Dus dit komt zo en dit komt aan de binnenkant. Dan is dit de voorkant. Ik heb daarvoor 2 stukjes papier gesneden die 1,5 centimeter kleiner is. Ik heb nog wat hier en daar gesneden, dus ik moet altijd nu even kijken of hij mooi past. Nou, dat doet hij. Nou heeft Janine bij haar lijn, hier heeft ze die leuke 3 kleine sneetjes die je kunt maken met een stans. Maar bij deze stans van haar zit een grotere. En die heb ik dus hier gebruikt. Want dan kan dit kaartje past daar mooi in. Ik heb dus een plaatje uitgeknipt. Die heb ik op dit kaartstok geplakt en iets ruimer uitgeknipt. Dat vond ik er leuker uitzien, dat je nog een beetje lila ziet hier bij deze achtergrond.
De randjes heb ik weer gedaan met pumice stone. Dus dat hoef ik nu niet meer te doen. Maar ik wil hem dus zo hebben. Dan ga ik hem omdraaien. Jullie weten, dit moet goed ingelijmd worden. En dit ook. Dat kaartje niet helemaal naar onder gaat zakken. Dus dat gaan we nu doen. Dit is altijd belangrijk, hè? Dan krijg je hem er makkelijker in. En hier wil ik hem ook vast hebben. Dan zakt het kaartje niet verder. Gelijk even gewoonte maken om mijn lijn dicht te maken. Het kaartje kan er nu wel even uit. Even kijken. Ja, dit is de voorkant. En die ga ik dus hier opplakken. Zo, en als die dus droog is, dan kan daar dit kaartje in. Dit is voor de achterkant. Die heb ik ook beïnkt. Kijk, dat loopt me leuk door en ik vond het vlindertje zo schattig. Dus die gaan we nu gelijk op de achterkant plakken. Dan hebben we, kijk, dit is ook een hele mooie kant. Maar ja, je kunt niet beide kanten gebruiken. Zo, hier zit die rillijn van een centimeter, omdat er natuurlijk het een en ander in het boekje gaat komen, of mapje moet ik liever zeggen. Nou, hij is hier iets groter dan daar, maar goed, het is de achterkant. Eerst even de lijn weer dicht. En mijn restjes papier wat ik weggesneden heb ook even wegleggen. Dan gaan we dus nu naar de binnenkant. Die gaat er straks in. Dan hebben we dus het tweede doosje nodig. Er zitten leuke labeltjes in dat mapje. Ik heb hem dus uitgeknipt en op dat kaartstok geplakt en iets ruimer weer uitgeknipt. En een lintje erdoor gedaan. En een reinforcer heb ik erop. Er zit wel op de... Op de label zit wel, in deze was in bruin een reinforcer, maar ik vond hem in lila leuker. Dan wil ik hier de hoeken van afronden. En dat doe ik met die afrondpons van Fase en dan pak ik de 10 mm. Dit keer wil ik dus rond hebben. Zo. Dan komt dit hierheen, dus daar wil ik een stukje op hebben. Even kijken wat de goede kant is. Er staat een fiets op. Dus die wil ik hier hebben. Dan moet ik deze dus aan deze twee zijdes. Even kijken of die wat korter moet. Nou, hij past wel aardig. Moet ik natuurlijk ook hier deze twee ook wegponzen. En dan komt deze hier. Dat past netjes. Ik heb hem aan de schuin gesneden, zie ik. Maar ja, het zijn kleine bloemetjes. Het maakt ook eigenlijk niet zoveel uit. Zo. Maar ik wil hier dus een magneetje hebben. Want hij moet op deze manier sluiten met een magneetje. Dus daar neem ik eentje van 8 mm. Ik moet er natuurlijk twee hebben. Even weer terug in het doosje, anders gaan ze ergens anders vastzitten. Beetje uit elkaar. Dan gebruik ik weer de glue dots van Studio Light. En dat is SLES glue en dan een D01. Dit is de een met 4 mm. En hij is er ook met 6 of 8. Nou weet ik dat even niet meer. Maar 4 mm is voor nu goed. Dus ik knip hier een glue dot eraf. Die ga ik op een magneetje plakken. Even wat dichterbij houden, anders zie ik het niet. Zo.
En dan kan ik hem eraf halen. Met gluedot. Zo. En dan even kijken. Heb ik hem ongeveer hier. Die zit vast. Nou pak ik mijn andere. Die laat ik erop vallen. Even wat pakken. Hier ga ik dus nu ook een gluedot op doen. Die knip ik er ook even af. En die ga ik dus aan deze kant plakken. Zo. Dan vouw ik hem om. En dan haal ik hem voorzichtig eraf. Dan zien we er hier één zitten en hier één zitten. Jullie weten, dat wil ik altijd graag afplakken met een stukje dubbelzijdig tape. Dus die pak ik even. Maar die heb ik ver weg gezet. Dus ik knip hier een stukje van. Die komt hier overheen. En laat hem maar liggen. Ik heb hem straks misschien weer nodig. Kijk, en dan blijft hij toch nog netjes dicht zitten. Even mijn speld in mijn lijm. Zo. Dus dat hebben we gedaan. Nou kan ik dit afplakken met net zo'n strookje als dit. En hier moet ik dus aan deze twee zijdes de rondjes afronden. Dan komen ze goed te zitten. Dat had ik hier gedaan. En die moet dan eventjes weer bruin gemaakt worden. Even de flippertjes eraf. Die komt zo. Dat past mooi. Dan ga ik dit eraf halen. Dan wil ik altijd graag hier ook een beetje lijm op hebben. Dan kan ik nog een beetje schuiven. Nou, dat magneetje zit verstopt. Ik wil het even over deze lijm hebben. Een aantal van jullie zeggen, mijn smalle tuutje gaat steeds verstopt zitten. Jullie begrijpen wel dat als je hem lang open laat staan, je gaat dan de speld erin doen, dat het bovenste gedeelte al een beetje is opgedroogd, dan doe je die speld erin, dan duw je dus dat propje naar beneden. Als je dat natuurlijk een paar keertjes doet, dan komt hier een groter propje te zitten en dan raakt hij dus verstopt. Dus als dat zo is, haal je dit eraf. Dan ga je naar de warm waterkraan en dan spoel je hem door. En dan doe je de speld een keer zo erin en een keer zo erin. En dan haal je dat dus weg. En dan doe je hem weer hierop. Dus dat hij verstopt raakt is puur omdat je hem te lang openlaat. Dus dat is een tip voor degene die daar af en toe last van hebben. En dan moet ik even mijn voorbeeld zien. Oké, dit vond ik leuk om hier het woordje lavender. Ho, die laat ik alweer vallen. Zo. En ik had een strip uitgeknipt. Die vind ik wel leuk om het hier te hebben. En dan heb ik dit hier als decoratie. Dus we gaan hem nu even op maat knippen hier. Nou, ik begin hier maar. Dan laat ik hem hier zitten. En dan moet hij ongeveer hier. Ja, precies goed. Nou, de randjes had ik al gedaan, maar de uiteinden die ik nu geknipt heb natuurlijk niet. Nu wel. Die maar even weg.
Zo. En mijn pincet. Dit is dus gewoon voor decoratie. Het zat erin, dus ik denk, oh, wat ga ik daarmee doen? Nou, dit. En het gedeelte wat je hier ziet, dat zat hier in het kaartje. Maar met dit kaartje had ik of wilde ik niks. Dus ik heb dit gedeelte heb ik eruit geknipt. En die wil ik graag hier hebben. Dat kan natuurlijk ook, die vierkante kaartjes. Daar kun je natuurlijk zelf mee doen wat je wil. Dus dit heb ik hiermee gedaan. Ik ga hem een beetje rondmaken, want ik wil hem dus hierop hebben. En daar zit het magneetje. Ho, ik heb weer mazzel. Eventjes zo aanwrijven en dan zit het echt gewoon heel mooi vast. Dat hebben we gedaan. Dan gaan we nu verder met deze flap. Daar had ik dit stukje voor gesneden. Die wilde ik zo hebben. Maar ik heb hier natuurlijk iets afgesneden. Dus hij is nu te groot. Dus ik ga er nog een klein stukje afhalen. En ik zag dat hij van boven ook wel een heel klein randje eraf kon hebben. Hij is nog te groot aan de zijkant. Beter twee keer dan één keer te veel. Nou, hij mag nog wel iets. Zo moet hij maar. We blijven niet bezig. Nou, deze had ik natuurlijk bijeenkt. Maar dat zijn we nu kwijt aan deze en aan de bovenkant. Zo. Die komt dus daarop. Dan wil ik deze eraf hebben. En hier, net zoals hieronder, wil ik ook wat lijm op. Die is ook heel mooi. Dus je kunt kiezen wat je wil. Zo. Hij zit nog los, dus ik kan hem even omhoog houden. Dat was dit. Dan had ik hier nog een vierkant plaatje. Die vond ik dus leuk om hem hier te hebben. Maar dan als een pocket. Maar ik vind het ook hier leuk om zo'n lila randje te hebben. Dus dan moet ik hem even ergens opplakken. De randjes had ik nog niet gedaan. Zo. Ja, ik vind dit wel leuk, want dan kun je er wat opschrijven. Het is soms moeilijk hoor, om bij dubbelzijdig iets te kiezen. Maar ja, we moeten kiezen. Nou ben ik mijn speld dus eventjes kwijt. En ik had net zo'n mooi verhaal zitten houden. Over de speld. Nou. Op de grond misschien. Ook niet. Nou, dan pak ik even mijn andere liniaal. Niet deze, de andere. En dan wil ik er even een randje vanaf hebben. Gek hè, dat die dan in ene zomaar weg is. Nou, nou heb ik zo meteen problemen. Ik heb hem weer, hè hè. Kan ik weer rustig wezen. Ik ga deze liniaal gebruiken, zodat ik aan alle zijdes evenveel eraf kan snijden. Ik moet hem iets naar mezelf toe halen.
ideaal hoor, deze linealen. Ik heb hem van Mini Perfect Layers. Nou, ik weet niet van wie die is. Maar Nelly Snelle heeft er ook een. Dus dat is ook makkelijk. Nou, dat heb ik gedaan. Dat mag nu weg. Dan ga ik gewoon lekker gemakkelijk dit gebruiken. Om hiervan ook, hè, dus het kleinste, die van 4 mm. Want ik kan niet aan alle vier hoeken heel mooi rondknippen. En dit vond ik dus wel leuk, dit kaartje. Want dit zit hier nog wel een beetje bij, hè. Dus daar wil ik nu een pocket van maken. Kijk, eigen schuld, dikke bult. Dat bedoel ik dus, hoe snel dat gaat. Dus dit is alweer het eerste propje. Even kijken hoor, hij moet zo. Dus ik moet daar geen lijm smeren. Bovenaan is wel belangrijk. Nou, we doen hem hier zo ongeveer. En daar komt dus dit labeltje in. Dus die ga ik met het kaartje even apart bewaren. Want die kunnen we er straks wel in stoppen. Nu kan ik dit wel dichtsnijden, plakken. Maar ik vind het toch wel leuk om hier een heel klein hapje uit te hebben. Ik heb dit keer gekozen voor de 1 3/4. Die is ietsjes groter. Maar heb je die ander, is dat natuurlijk ook goed. Niet veel, maar dan zie je zo meteen makkelijker het kaartje wat je er in en uit moet halen. Dus nu kan ik daar en daar lijm op doen. Want dan is deze pocket klaar. Zo. En ik had hiervoor een kaartje wat er ook bij zit, uitgeknipt. Hier kun je dus heel leuk wat opschrijven. En dit is gewoon leuk de buitenkant. Maar omdat ik dit afgerond heb en dat ook, vind ik het ook wel leuk om deze wat af te ronden. Dat ga ik met het kleine dingetje doen. Dit kaartje was wat groter, maar ik heb er gewoon randjes afgeknipt, omdat ik maar dit als pocket heb. Dus dat moet je dan soms wat, hè? Maar goed, het blijft een leuk plaatje, hè? Je blijft er gewoon... Kijk, hier is dan een stukje van af, maar ja, so be it, toch? Die had ik nog niet gedaan. Dit is echt zo'n mooie lijn. Nou, die komt hierin, maar die laat ik ook even apart liggen. Nou komt dit aan de beurt. Dus nu gaan we hiermee beginnen. Dit gedeelte. Het volgende bakje. Ik heb een stand gestand. Dat is deze. Die heb ik al een paar keer gebruikt. Ik heb de grootste gebruikt. Die heb ik op 2 en even kijken, nog een halve erbij. Ik heb hem op 1,5 en op 2 gedaan. Heb ik dat opgeschreven op mijn papier? Nee. Zal ik er nog bij zitten? En dan wordt dit dus de plakstrook. Dus die knip ik schuin weg. En die wil ik dus hier hebben, voordat ik dit dus... ga beplakken, zeg maar, met een stukje papier. Dus dan wil ik even het midden bekijken. Die heb ik niet meer nodig. Wel onthouden als ik hem wel weer nodig heb. Even kijken hoe groot deze is gebleven. Dat is 5, dat is 5. Dus die is 10. Dus dit is het midden. Dan ga ik hem zo plakken. Ja. Moest even kijken
of ik het nog goed zit te doen. Ik hou hem even zo vast. Hij moet een beetje van de rand. En dan hebben we hier dus een stukje ruimte door gecreëerd. En dan komt deze dus hierop. En die moet dus ook sluiten met een magneetje. En hiervoor heb ik een iets kleiner magneetje gebruikt. Nou, ik kan hier wel de 8 gebruiken, denk ik. Nee, de 6 is ook wel goed. Heb je de 6 niet, dan kun je de 8 gebruiken. Dus dan heb ik er weer 2 nodig. Dit zijn er al 2. Dus ik ga weer een glue dot gebruiken. Ik kan hem ook dus zo op de glue dot doen. En dan pak ik mijn prikpen. En dan haal ik hem er zo af. En dan moet hij ongeveer hier komen. Zo. Dan doe ik de andere erop. Daar heb ik ook weer een glue dot voor nodig. Even iets naar me toe halen hoor, anders zie ik het niet. Want ik moet hier doorheen kijken. Zo. En deze ga ik dus hier oppakken. Dan zitten ze beide weer goed. Dan ga ik weer een stukje tape gebruiken. Oh oh. Eerst dit weer even doen. En een beetje opruimen, want ik gooi weer alles van me af. En dan zit ik zo meteen weer te zoeken. Zo, tape. En daar komt nog tape. Dan kan ik dit beplakken. Daarvoor heb ik de stans gebruikt, zeg maar. Kijk, er zitten matlagen. Ik heb alleen die tweede gedaan, die dus in het groen zit met dat ribbeltje. En dan zie ik dat ik het 2 keer had moeten doen, want ik wil dit natuurlijk ook afdekken. Kijk. Maar dat moet ik dus nog even doen. Maar dat geloven jullie wel, hè? Dus dit laat ik even zo zitten. Dan ga ik deze zo hier opplakken. Zo. En nou vond ik het leuk. Er zitten ook rondjes bij. Die heb ik dus uitgeponst. En op een grotere rondje die ik ook had gestans gedaan. En deze vind ik dan wel leuk hierop. Die komt natuurlijk zo dicht. Komt die hierop. Moet ik even kijken, want ik moet natuurlijk niet helemaal lijm doen. Hij hoeft alleen maar op die strip vast. Zet ik een beetje in het midden. Zit hij recht? Nu wel. Die zit. Nu gaan we de pocket doen. Weer een doosje leeg. Voor de pocket heb ik 2 spietjes gemaakt. De pocket is 5 centimeter. En ik heb een stukje papier van 3 bij... Nou, ietsjes minder dan 5. Die heb ik dubbel gevouwen en de hoekjes schuin weggeknipt. Want hier moet die wat grotere label in komen. Hè? Kijk deze. En als ik het hier ga lijmen,
dan wordt het een beetje krapjes. Dus dan gebruik ik eigenlijk altijd spietjes. Dus deze ga ik hierin plakken. Dan blijf ik dus die hele breedte van mijn pocket houden. Dus dat gaan we nu even doen. Hola. We hebben al aan het gooien vandaag, hè? En lavendel moet toch rustgevend zijn? Ik heb ook lavendel in een tuin. Ik vind het mooi. Ik vind het kleurtje heel mooi. Een beetje lijn weghalen. En die mag aan deze kant komen. Bijna op het randje. Dan zien we hem niet. Dus dit komt nu zo. En nu kan ik dus dit gedeelte gaan plakken. En daarvoor heb ik de andere kant van dit gebruikt. Dus dit komt hierin. Dat vind ik heel mooi samen kleuren. Maar eens even kijken. Waar had ik mijn magneetje gedaan? Oh, die komt hierop. Dus dit mag nu eerst zo erop komen. Jullie zien wel, ik heb niet de hele lengte. Dat was helemaal niet nodig. En ik wist niet, toen ik hiermee bezig was, wist ik natuurlijk niet wat het allemaal ging worden. Hè? Ik heb een basis in mijn hoofd en ik ben op een gegeven moment daar ook weer van afgeweken. Omdat ik op een ander ideetje kwam. Kijk, dit is gewoon genoeg. Dan komen we hier op een stukje. Dat had ik wel weer hiervan gedaan. Want ik vond leuk dat dat dus doorliep. Maar ik moet er een stukje afhalen. En dan wil ik dit dus wel hetzelfde halen. Dus dat stukje eraf ga ik hier van de bovenkant doen. Eerst een klein stukje. Nou, dit vind ik wel goed. Dan moeten we die eventjes een kleurtje geven. Zo. En dan kan dit eraf. En daar gaan we een beetje extra lijm op doen. En dat gaan we hier ook doen. En die komt hier. Zo. En dan had ik hier, wil ik een stukje hebben van dit wat dan weer terugkomt. Even een slokje drinken nemen. Droge mond. Dus, hoe lang is die? Want die moet net zo lang als dit zijn. Een heel klein vliebeltje. Niet veel, maar toch. Nou, aan de andere kant zit een leuk streepje. Maar ik vind het wel leuk als dat bloemetje terugkomt. Zo. Zo, nou kunnen we de pocket vastplakken. Ik weet niet of ik in beeld zit, ietsjes hoger. Ik weet zeker dat ik in beeld zit als ik het... Hier moet ik natuurlijk geen lijm smeren, hè. Dan kom ik in de problemen. Zo. Kom op, joh. Die zit dicht. Nou wil ik hiermee verder. Een mapje. Voor dat mapje heb ik een stuk gesneden.
van 13,5 bij 9 en ik heb hem gerild op 4. En die wil ik er zo in plakken. Kijk, dan ben ik dat paarse kwijt, maar als ik hem openmaak, niet. Maar ik zie dat hij hier een beetje uitsteekt. Zo. Dus dit moet een pocket worden. Dan moet ik hem natuurlijk niet helemaal vastmaken. Dus ik ga dit zo inlijmen. En die komt heel mooi hierop. Zo. En daar had ik wat grotere plaatjes voor gesneden. Die hebben dus ook aan beide kanten leuke plaatjes. Dus ik moest kiezen. Maar ik vond hier deze wel heel leuk op. Ik wil hier even, dit is natuurlijk wat groter, dus ik wil hier even wat afhalen. Ik kan natuurlijk ook, nee, dat ga ik niet doen. Hier wat afhalen. Wat zei ik nou? Ja, onder. Zo, die komt hier. En waar heb ik het magneetje? Die heb ik aan de binnenkant. Kijk eens hoe mooi dat is. Ja, ik hou van paars, dus ik heb van deze dus echt 2 gekocht. Omdat ik het zo ontzettend leuk vond. Ik denk, dan ga ik met 1 wat maken. Dan ga ik hem filmen nog een keer maken. En ik heb wel verschillende mensen die hier heel blij mee zullen zijn. Dus dat komt goed. Hij moet niet hier uitsteken, dat doet hij wel iets. Maar dan ga ik dit dus voor wegknippen. Zo. Dat kan ook. Nou wil ik hier dus ook een magneetje hebben. Daar had ik een 8 gedaan. Maar ik heb hem dus hier opgeplakt. En een 8 is best wel groot. En die andere zit dus hier. Dus ik denk, ik ga het nu met een 6 doen. Het kan dus wel, hè? Maar als ik ook 6 heb, waarom zou ik dat niet doen? Dus hier heb ik er 2 van nodig. 1, 2. En nou wil ik de 1 een beetje hier in het midden hebben. Nou, hij ligt eigenlijk wel goed. En de ander moet dus hier komen. Is dat erg op het randje? Nee, dat is wel goed. Dus een glue dot. O jee. Hoe weet ik waar die moet? Daar. Het doosje was dus leeg. Dus mijn glue dots, die had ik er niet in terug gedaan. Ik leg hem op mijn glue dot. En die haal ik er even af. En die ga ik op mijn stipje leggen. En dan wil ik nu de andere hebben. Hier. Die laat ik erop vallen. Zo moet die komen. Dan knip ik nu even een glue dotje eraf. Zo. Nou vouw ik deze dicht. En dan gaan we ook dat afpakken. Nou, hier moet ik wel een beetje voorzichtig mee zijn. Maar een klein streepje kan wel.
En deze, dan mag best een wat groter stuk. Even weer wat rommeltjes weghalen. Straks stoor ik mezelf er weer aan. Als ik het terug ga kijken. Nou had ik hier een stukje van deze strip genomen. En dit lavender wilde ik precies hier hebben. Dus hij moet hier een stukje in en hij moet daar eraf. Dus ik ga eerst deze. Die kan dan een stukje hierin. En dan komt deze zo. En die knip ik eerst hier af. Nog een extra stukje eraf kan altijd. Even kijken, waar is mijn vouwbeen? Hier is mijn vouwbeen. Zo. Dus die komt hierop. Dan mag hier nog een stukje vanaf. Dat vind ik wel mooi. Dus dan ga ik dit eraf halen. Die houdt hem ook een beetje tegen. Deze stukjes doen we even beïnkten. Je had dit ook hieronder kunnen doen. Maar het kan ook hierboven. Dat heb ik gekozen omdat ik leuk dit randje hier wilde hebben. Ik wilde dat gewoon gebruiken. Nou, dat heeft dus op deze manier een doek gekregen. Zo. Nou, dit is gewoon, kijk, en dan is 6 gewoon net iets makkelijker dan 8. Maar 8 kan dus, want dat hebben jullie bij mijn voorbeeld gezien. Zo, dat vond ik leuk. En waar gaan we nu verder? De pocket. Op de pocket wilde ik dit bloemetje weer terug laten komen. Maar daar moet ik een stukje van afhalen. Dat is niet erg. Oh, het zonnetje gaat hier lekker schijnen. Dus die komt hier. Op de pocket. Zo. En voor de pocket had ik dus 2 andere labeltjes gepakt. 2 reinforcers erop. Dat hoeft niet, want dat zit er eigenlijk al bij. En ik heb het weer op cardstock geplakt en iets groter gemaakt. En die komen heel leuk hierin. En dan steek dit magneetje er hier heel mooi tussenuit. Even een stukje groter maken. Zo. Ik wil ze wel recht hebben. En die gaat dan zo dicht. En die mogen er leuk uitsteken. En dan wil ik hier dat andere kaartje plakken. Met het hartje. Vind je dat niet leuk? Dan kun je de andere kant nemen. Want dan kun je er nog wat op zetten. Dat is misschien ook leuk, hè? Nou, het voorbeeld had ik het hartje. Dan ga ik nu dit nemen.
Maar ik ga van de boven aan de onderkant nog een heel klein stukje eraf halen. Nou, niet van de bovenkant, want dan mis ik een stukje van de strik. Dat vind ik niet leuk. Dus we laten het zo. Dit gaan we er even afhalen. Daar smeren we ook weer wat lijm op. En dan gaan we nu deze gebruiken. Mooi papier, hè? Ik was er zo weg van toen ik dat bij Janine Showtime zag. Ik zie hier een klein stukje dubbelzijdig tape uitsteken. Zo, nu is het weg. Dan kan deze dus dicht. En dit moet ik natuurlijk nog wat afplakken. En dan hebben we hem tot zover klaar. Maar we moeten die label nog maken. Dus dat is mijn laatste bakje. Ik heb dus die openingetjes gebruikt van die andere stans van Janine. Die zit er in 3 maatjes. Ik heb de grootste en de middelste gebruikt. Want er zitten ook leuk kleine dubbel kaartjes in. Er zitten er 2 in, maar ik heb voor deze paarse gekozen. En ik heb hem dus eerst gestanst, hè, want dit is de matlaag die al bij deze stans zit. Maar ik wilde hem wat groter hebben en ik wilde hem steviger hebben. Dus ik heb hem op lila geplakt, stukje groter uitgesneden, de hoekjes weer met die afrondpons afgerond. En nou kan hij dus heel mooi hierop. Maar het moet natuurlijk een pocket worden. Ik wil dit boekje wil ik hierin. Dat past gewoon heel mooi. En deze label, die heb ik ook op cardstock gedaan, maar geen randje eromheen. Die wil ik dus hierin. Moet kijken hoe leuk dat past. Dus die mag wel een stukje lager, dan zie je dit wat leuker. En dan ga ik dus kijken waar ik hem in moet lijmen. Ik wil eigenlijk niet hebben, maar het moet wel. Ik had hier een strikje, maar ik kan het strikje nu dus ook hier doen. Dan kan die wat hoger. Dan kan ik hier toch nog een heel klein beetje lijm doen. Want dat is belangrijk voor deze pocket. En als ik hier geen lijm doe, dan gaat deze er ook weer in zakken. Dus ik hou het even zo vast. Dan weet ik dat ik hier helemaal lijm kan smeren. En hier. Dan haal ik dit kaartje er even uit. Dan ga ik hier een heel smal strookje doen. En het boekje komt tot hier. Ja, hij mag nog ietsjes lager. En die ga ik dan ook hier insmeren. Ook hier, want ik wil niet hebben dat hij helemaal naar onder gaat. Nou mag hij eruit. Dan kan ik dit even. Dus aan deze kant moet hij natuurlijk net zo. Mooi label, hè? En ik ben zo weg van die om die gleufjes te maken. Dit was ook een stripje wat bij het papier zat. Er zit een reinforcer bij. En ik had dus bij mij een voorbeeld, het stripje hier. Nou kun je zeggen, dat kan wel. Je kan hem ook hier doen. Want die komt hierin. Waar heb ik mijn label? Oh, ik heb hem ook daar gedaan. Ik dacht dat ik hem op dat stripje had gedaan. Nou, dat kan dus. En ik heb dit hier tussen niet weggehaald, want het is lila en komt tot wat lila. Dus waarom zou ik dan eventjes heel erg moeilijk zitten doen? Ook dit strikje is dubbelzijdig. Maar in dit geval hebben we dat niet nodig.
En op deze manier kan ik het strikje ook wat makkelijker plakken, hè, want het is maar een heel klein ding. Zo. Even mijn lijm dicht. Dan ga ik eerst die andere dingetjes erin doen. Dan kan dit eventjes drogen. Dus dit kaartje, dat kun je of zo erin doen of zo. Maar ik vind dit wel leuk. Want dan kijk je naar de achterkant en dan staat daar leuk wat geschreven. Dus die past hier heel mooi in. Zo. Daarvoor heb ik dit gedaan. Dan kun je hem ook makkelijk pakken. En zo zie je ook dat er wat in zit. Dan kwam hier deze label in. Zo. Dan was dit het kaartje wat ik in de voorkant wilde hebben. Zo. Dat ziet er leuk uit. Dit hebben we gedaan. Nou moet dit omhoog. En nou gaat deze hierin. En die gaat hierin. En dan kan dit in de pocket. Want ik heb hier natuurlijk wat ruimte gecreëerd. En dan kan deze, hè, ik ga dit zometeen met nog zo'n gestansdeel afplakken. Kijk, dat heb ik hier ook gedaan. Zie je wel? Maar ik mis nog dit dingetje, zie ik. En die vind ik ook nog. Ik had dit hierop gedaan. Kijk, dan is het af. Ik zie het nog net bij het voorbeeld. En dit zat in een hoekje in een van mijn bakjes. Dus dat had ik even niet gezien. Geen lijm eraan, want ik ga mijn label erin doen. Nee, hij moet eerst dicht. En dan kan die dicht. En dan hebben we zo dat hele leuke lavendelmapje. En daar heb ik er nu twee van, wat ik helemaal niet erg vind. Hier heb ik dat hartje in. Hier kan deze in. En die gaat dicht. En zo heb ik dus twee hele leuke. Tenminste, ik ben hier weg van dit papier. En hetgene wat ik bedacht heb, dat klopt ook helemaal. Doeken heeft daar weer een heel mooi patroon van gemaakt. En ik heb mijn camera dus scheef staan. Dat is vervelend, zeg. Maar ik kan het niet opnieuw doen. Sorry,